Vaak worden er kruiden toegevoegd aan bier. Sterker nog, vroeger was dit de norm. Toen werd een kruidenmengsel gebruikt om ervoor te zorgen dat bier smaak kreeg en ook niet zo snel verontreinigd raakte. Dat kruidenmengsel heette gruit. Steden hieven belastingen over gruit en betaalden daar onder andere oorlogen van. Mede vanwege die belastingen en omdat er nog wel eens giftige planten werden toegevoegd, is men later overgestapt op hop. Gruit geeft wel echt een heel andere smaak dan hop. En een bier waar dit heel duidelijk in te proeven is, is Koit van Jopen. Jopen wilde een bier brouwen met een traditionele receptuur, maar haalde daarbij gruitbier en kuitbier door elkaar. Het gebrouwen bier was donker en werd gemaakt met een kruidenmengsel, maar kuitbier is een blonde bierstijl op basis van hop. Toen men de vergissing ontdekte, was het kwaad al geschied en heette het nieuwe bier Koit. Het kruidmengsel in Koit zorgt voor een heel andere bitterheid dan bieren met hop hebben. De smaak doet denken aan kruidnagel, kaneel en zwarte peper en ook wel wat karamel en rood fruit. Vind je Koit een heel lekker bier? Vraag dan eens aan een van onze slijters naar meer bieren met kruiden.